Vergelijk het taalgebruik in Suriname. Toen en nu. Toen en nu. Ja, u mag natuurlijk over toen praten. Ja, toen is er. Kijk, het was sterker gericht op Nederlands. Oké. We hadden veel meer liedjes uit Nederland die werden nagezongen. Een bord met spaghetti en Sofietje op een terrasje of draai daar 797204. En iedereen zong dat luid. We waren dus inderdaad nogal veel meer Hollands gericht met het taalgebruik. Maar de opkomst van Surinaamse talen zag je toen al, ook in de poëzie, en het literair gebruik. En het Surinaams-Nederlands kwam sterk op, Suriname in de gedichten en Engels. Ja? Ja. Dus, die verengelsing sinds de intrede van de televisie Ja. was heel duidelijk merkbaar. We kregen filmpjes zonder ondertiteling. Ja, Dus is een voordeel geweest. is een voordeel geweest. Ja. Want als we familie uit Holland later kregen, die was ondertiteling. Die konden ze niet meer volgen. Die kinderen van ons die volgden het gewoon. Die moesten dan vertalen. Zie je, dus het is langzaam maar zeker. Je ziet dat die verengelsing verder doorgaat vanwege de computertechnologie. Ook bij onszelf als ouderen. Dus er is duidelijk een tendens in die richting. Ja. Wat heeft voor uw gevoel het meest bijgedragen aan? Dus u dat gaat over televisie. Maar wat heeft het meest bijgedragen aan het meer Sranatomo, het meer Surinaams meenemen in de algemene communicatie? Dus dat was de vrijheid die we duidelijk kregen als we hoorden dat het vroeger niet zo was. Dat we onderling op school, in de pauzes en zo, in de klas zelf, ja, ook wel les van de Surinaamse leerkrachten, dat het meer toegestaan was, vooral in communicatieve zin. Dat je elkaar daardoor ook beter kon uitdrukken wat je gevoelens waren. En toen hadden we toch wel meer Hollandse leerkrachten dan nu. Nu heb je er nauwelijks. Ja? En die zaten soms wel echt even van, wat hebben jullie nou over? Ja? Zelfs ook als we in het Nederlands spraken, het Surinaams Nederlands. Dat een keer van, hé maar, ga je naar die bijlegvuif van kippen? Kippen was een van die. En die Hollanders zeggen, wat is dat, een bijlegvuif? Dat wisten ze niet. Zij noemen dat een Dutch party. Ja. Engelse benaming voor dat typische Nederlandse ding wat iedereen brengt wat. Ja. Zie je, dus daar al merkte je dat er toch wel duidelijke acceptatie ook was van leerkrachten die ons toestonden om Surinaamse boeken te lezen, om Dobro te lezen. Er werden voordrachten gehouden in die gymzaal die op instorten staat daar op het museumterrein. En ik zie Dobro nog daar zo met die manier hoe hij 13 galgen aan mijn manjaboom. Mijn kara gezegd, 13 galgen. Oh, hij bedoelt, er zijn 13 ministeries. Oh. Dus daar drong het door van dat er meer was dan wat we eten. Ja. En dat het gebruik dat we hadden, onderling taalgebruik, Wakaman-taal was toen in, zo ben ik ook allemaal bijnaam gekomen, namen werden omgedraaid en woorden. Hè. Zei Bakawan Nieuw Steve. Niemand wil niet Bakawan Nieuw Steve. Fiets, Steve. Zie, dus daardoor kreeg je een grotere acceptatie, maar thuis en zo, je kan taxen aan je ouders. Bent u wel eens verboden, of iemand die u kent, om Sranatomo te praten? Ja, er zijn wat oudere familieleden die dat niet al te leuk vonden. En dan wordt dat meestal ook met de intentie taal, dus niet alleen dat woord, maar ook die intentie die achter die taal zit. Iemand die Frans praat, praat het ook heel anders dan iemand die Duits praat. Ja, dus als je dat zo dat allemaal lusje en dat vond ik niet zo luidruchtig en dat is goed beschaafd. Ja, feestjes waren, familiefeestjes. Ja, hielden het een beetje, of we gingen verder weg zitten. Maar voor de rest was er geen probleem. We waren rebellerend vroeg om het op zijn tijd aan onze luis te laten. Wat heb jij daarvan eigenlijk? Ik zit te denken, want sowieso dat Nederlands-Surinaams, ik heb het ervaren toen ik studeerde. Lat, liniaal, microwave, magnetron, veger, gum. Ja. Dus ik kwam wel in Babylonische spraakverwarringen met medestudenten in Nederland. Omdat ik wel eens gewoon zei van, mag je lat even lenen? En die persoon keek echt naar me van, waar heb je het hemelsnaam? Oh, liniaal. Weet je, dat je denkt van, maar kom op, je snapt echt wel wat ik bedoel. Maar sommigen snapt het oprecht niet. Ja. Snap je, als je met een Brabander of met een Limburger praat die met zwaar accent praat, ben je het ook gewoon helemaal kwijt soms. Dus dat is, en ik zit dan te kijken, waar is het Sranatomo? Het Engels is sowieso gekomen vanuit die films. Ik weet dat we op een gegeven moment leerden dat we keken Karate Kid en iemand zei continu I'm hungry en dan heb je onthouden van I'm hungry betekent ik heb honger. En nu zie je dat helemaal met liedjes. Ik ken
Mijn dochter is 5, vriendinnetjes van haar die gewoon volledige liedjes in het Engels zingen, omdat ze die liedjes in hun hoofd hebben. En dan kennen ze die woorden ook wat makkelijker. Dus daar zie ik het sowieso wel. Bij het Surinaams, het Sranatongo-gebruik, sowieso in de sportwereld maak je dat vooral mee, omdat je dan gewoon veel vaker in volksbuurten komt waar dat gewoon de spreektaal is en Nederlands gewoon niet. Maar ook Suripop. Lobby op een gegeven moment was Apochida Paramu. Dat was een lied wat iedereen het over had. En dan ga je pas denken van, maar wat is dat? Is dat überhaupt Surinaams? Wat voor taal is dat? En dan komen plotseling, en pas in een later stadion, ik wist toen ik klein was echt niet wat het verschil tussen Saramakaans en Okaans was. Snap je? Dat zijn pas dingen die je nu eigenlijk het breder publiek ook toegang krijgt tot die talen, begint te snappen dat er een verschil is, waar die verschillen vandaan komen. Dat je bewust wordt van, hé, maar de Surinaamse taal gaat veel verder. Ik vind het heel erg mooi dat de vicepresident zijn toespraak heeft gedaan en heeft gezegd van, luister, ik weet waar mijn kracht ligt, ik ga niet in het Nederlands en dan gaat men kijken is dat de vicepresident van Suriname, terwijl hij het zo krachtig in zijn eigen taal kan vertellen. En dat was iets wat voor ons, toen we opgroeiden, was af en toe van nee, op bepaalde plekken waar je komt, is Sranatongo gewoon niet toegestaan, zijn andere talen gewoon niet toegestaan. En daar ben ik wel blij dat we daar ontwikkeling in zien. En we raken ermee geconfronteerd nu ook op social media. Dat bedrijven tegen ons zeggen van ja, maar ik wil niet gewoon een algemene post in het Nederlands plaatsen. Ik wil een beetje wel de taal die mijn doelgroep spreekt, wil ik ook spreken. Ja. En dat maakt het moeilijk. Want op het moment dat je te diep gaat, snap je, Sanami, ik kan niks volgen van Sanami. Dus als je te diep erin gaat, dan raak je ook weer een groep kwijt die zegt van oké, ik snap dat je de waarde van je cultuur kent, maar aan de andere kant willen we er wel nog steeds bij horen. En je bakent ons eigenlijk af als je te diep gaat in die cultuur. Dus dat is het spanningsveld waar we nu hebben. Aan de ene kant hebben we gigantische trots op onze talen. En ook aan die kant wil je eigenlijk dat je relateerbaar bent aan de groep met wie je communiceert. Maar soms maakt het ook weer een beetje exclusief en niet inclusief. Dus dan raak je ook weer mensen kwijt omdat je te snel naar een taal toe bent gegaan of naar een communicatiestijl toe bent gegaan. Waardoor je gewoon echt een deel van de bevolking weer kwijtraakt. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.